Ja, we zijn live. Nou, welkom allemaal vandaag bij het webinar Pensioenadvies van een adviseur. Hoe werkt dat? Mijn naam is Melissa Verhaag en ik ben werkzaam als communicatieadviseur bij Advis. Dat is de branchevereniging van onafhankelijk financieel adviseurs. Vandaag zal Harry Stomphorst van Veldhuisadvies jullie wat meer gaan vertellen over het pensioen. Wat er allemaal bij komt kijken en het adviestraject wat er eventueel bij hoort. Dit webinar zal ongeveer 15 minuutjes duren. Aan het eind is nog ruimte voor vragen, dus als je vragen hebt, stel ze gerust in de chat. En ook wordt het webinar opgenomen, dus jullie ontvangen allemaal nog een link om dit webinar terug te kijken. Dan ga ik nu het woord geven aan Harry. Even kijken. Ja. Ja, dankjewel. Dankjewel Melissa voor de introductie. Fijn dat u allemaal bent ingeschakeld bij dit Flits webinar. Nou, ik heb al eens een keer vaker een webinar gegeven, maar een Flits webinar nog nooit. Dus we gaan er proberen een flitsende 20 minuten van te maken. Pensioen is momenteel best wel weer actueel. Hè. Gaan we wel korten, gaan we niet korten. We hebben een nieuw pensioenakkoord. Waar dit eigenlijk over gaat vanmiddag is hoe kunt u als pensioengerechtigde nu goed laten informeren over uw pensioen en uw financiële situatie. Er zijn een heleboel financiële adviseurs in Nederland en die kunnen u prima helpen bij het maken van de juiste financiële keuzes. Nederlanders die maken zich best wel ongerust over hun pensioen, zeg maar. Er zijn diverse onderzoeken van, ja, mensen willen toch graag weten hoe sta ik ervoor. Nou, wat ik u vanmiddag even ga laten zien is, hoe gaat zo'n adviestraject dan in zijn werk? Waar mag u op rekenen? Wat kunt u verwachten? En dan kunt u ook afgewogener keuzes maken. Mag de volgende slide wel, Melissa? Ja, kijk, zo ziet de financiële situatie van veel mensen eruit. Die hebben van alles, maar ja, hoe maak ik daar een beetje een sluitend geheel van? Dat is natuurlijk altijd de vraag. Pensioen is belangrijk, is een belangrijk onderdeel in de financiële zekerheid van mensen. Alleen, ja, pensioen staat zelden alleen. Het is altijd een complex van factoren die leidt tot al dan niet financieel gezondige of een financieel wat sombere toekomst. Je hebt te maken met allerlei andere factoren zoals de hypotheek, spaargelden, allerlei zaken rondom testamenten, belastingen, levensverzekeringen, lijfrentes enzovoort. Dus er zijn heel veel factoren die een rol spelen bij pensioen. Pensioen is natuurlijk wel een belangrijk item. Hè. Je kunt daarmee ook keuzes maken. Ga ik eerder stoppen? Ga ik met deeltijdpensioen? Moet ik mijn pensioenpot aanvullen? Moet ik mijn pensioenpot niet aanvullen? Nou ja, er zijn allerlei keuzes te maken. Straks vanaf 1 januari mag je zelfs een deel van je pensioenpot eenmalig afkopen. Daar is eigenlijk wel advies voor nodig en daar kunnen financieel adviseurs u prima bij helpen. Even naar de volgende gaan, Melissa. Ja, dit is dan de sheet. Nadat u bij de financieel adviseur bent geweest, als het goed is, en dan heeft u een afgewogen geheel van alle onderdelen die deel uitmaken van uw financiële situatie. En ik denk dat dat voor iedere Nederlander goed zou zijn, hè? Niet iedere Nederlander die meldt zich bij een financieel adviseur, maar ik denk dat het heel verstandig zou zijn om dat wel te doen. En te kijken van hoe kan ik mijn financiële toekomst op zich het meest goed vormgeven. Fiscaal het meest handig, optimaal in de vermogensopbouw. En zo kun je tot een goede en zekere toekomst komen. Mag de volgende wel. Dankjewel. Nou, wat is nou eigenlijk de waarde van een financieel advies? Nou, de meeste mensen die een woning hebben, die kennen dat van hun hypotheek. Daar speelt natuurlijk ook bij, hoe ziet mijn inkomen eruit als ik arbeidsongeschikt of werkloos raak? Ja, want je kunt wel een fantastisch pensioen hebben, maar ja, hoe ontwikkelt zich dat als je arbeidsongeschikt of werkloos wordt? Wat ook een heel belangrijk item is, zijn mijn nabestaanden een beetje goed verzekerd? Stel, ik kom te overlijden, ja, kan mijn partner dan nog naar de Albert Heijn te pinnen en kunnen mijn kinderen nog studeren? Dat is een niet onbelangrijke vraag voor heel veel werknemers in Nederland. Overigens, in het pensioenakkoord is hier ook van alles over gezegd en zal het, als het pensioenakkoord tot wasdom komt, beter worden voor de achterblijvende partners. Maar goed, dat is op dit moment nog geen realiteit. Nou, en dan geldt het ook voor de pensioenvoorziening. Is die pensioenvoorziening voldoende of moet ik actie ondernemen? Nou ja, wat ik net al zei, eerder stoppen met werken, deeltijdpensioen. Je hebt allerlei opties en mogelijkheden, zeker ook voor de zware beroepen. Zit in het... de definitie zware beroep is altijd lastig, maar daar
dat is wel de reden geweest dat in het pensioenakkoord ook rekening is gehouden met mensen die de eindstreep niet helemaal vrolijk fluitend halen, maar eigenlijk voor de tijd al moeten afhaken. De volgende, Melissa. Ja, dankjewel. Hoe ziet een financieel adviestraject er nou eigenlijk uit? Nou, eigenlijk bij alle financieel adviseurs is de eerste gesprek is altijd vrijblijvend. Het is gewoon informeren van wat doen we eigenlijk voor u, hoe doen we dat dan en wat zijn de kosten die daarmee samenhangen. Ik werk het zo nog even nader uit. Dan is er een fase als wij elkaar de hand geven en u gaat akkoord met de kosten die wij u gaan berekenen. Dan krijgen we een fase van inventariseren, dan krijgen we vervolgens een fase van analyseren. Daar komt uiteraard een advies en een rapport uit. Eventueel voor zover er sprake is van een product wat u nodig zou hebben of een aanvulling. Dan is er eventueel ook bemiddeling mogelijk. En nazorg is een absoluut belangrijk item voor elke klant in de financiële dienstverlening. Mag de volgende, Lisa. Nou, ik begin met die informeren over de werkwijze. Nou, wat ik eigenlijk al zei, het eerste gesprek is echt over het algemeen kosteloos. Vraag het gewoon bij uw financieel adviseur, maar ik denk dat het bij iedereen kosteloos is. Nou, dan wordt u geïnformeerd over de werkwijze. Wat mag u verwachten van een financieel adviseur? Hoe ziet die dienstverlening dan uit? Nou, het hangt er ook uiteraard vanaf welke productvraag heeft u. Heeft u een productvraag of zegt u van nou, ik wil gewoon mijn financiële situatie goed in beeld hebben. Nou ja, de kosten van het advies worden besproken. Dat is uiteraard ook afhankelijk van de vraagstelling die u heeft. Financieel adviseurs hebben sinds 2013 geen enkele binding meer met de aanbieders. Dat betekent dat u volledig onafhankelijk wordt geadviseerd. En dat wij nooit als financieel adviseur enig belang hebben bij welke verzekeraar of productleverancier dan ook. Dus dat is het voordeel van de klant. U betaalt de financieel adviseur rechtstreeks. Dat klinkt als een nadeel, maar het is een voordeel. Want u krijgt dan het beste onafhankelijk advies zonder de binding van de adviseur met de productaanbieder. De kosten van advies, ook de nazorg, de kosten van nazorg worden besproken. Heeft u één keer een financieel product of heeft u een financiële situatie, moet die uiteraard gemonitord worden. En er kan van alles gebeuren in een mensenleven. U kunt denken aan het krijgen van een partner of het afscheid nemen van een partner. Overlijden, arbeidsongeschiktheid. Er kunnen allerlei dingen kunnen zich voordoen, waardoor nazorg van een financieel advies heel erg van belang is. Nou, zijn we het eens, dan geven we elkaar geen hand, dan kloppen we een keer op het hart en dan gaan we een overeenkomst ondertekenen waarbij u ons opdracht geeft als financieel adviseur om voor u aan het werk te gaan. En dan gaan we over naar de volgende fase. Melissa, ja, dankjewel. Dan krijgen we een inventarisatie uiteraard. Nou, dat zit eigenlijk ook al een klein beetje in het eerste gesprek. Welk adviestraject is eigenlijk passend bij uw klantvraag? Wat wilt u precies weten? Waar maakt u zich ongerust over? Waar moeten we naar kijken? Nou ja, dat gaan we uiteraard bepalen van hoeveel tijd moeten we daarin investeren. En daar is uiteraard het kostenplaatje ook van afhankelijk. We kijken ook van welke risico's bent u bereid te nemen. Hoeveel wilt u inleveren als u bijvoorbeeld arbeidsongeschikt wordt of komt te overlijden. Hoeveel wilt u dat uw partner daarvan overhoudt. Nou, en dan komt er een passend adviestraject uit, zeg maar. Hè? En dat kan ook zijn dat u zegt van nou, ik weet al precies wat ik wil. Help mij bij het inkopen daarvan. Nou, dat is ook een mogelijkheid. Maar over het algemeen willen klanten graag geadviseerd worden op dit terrein. Maar ja, volgende, ja. Als u met een financieel adviseur in zee gaat, dan moet u een heleboel aanleveren. Dat gaat van uw aangifte inkomstenbelasting, een loonstrook. Ja, eigenlijk uw hele financiële hebben en houden. En dan kan een financieel adviseur kan uw financiële positie op een goede manier bepalen. En die kan ook bekijken wat voor voorzieningen heeft u al. Kunnen we de voorzieningen die u heeft eventueel elders goedkoper inkopen voor u? Nou, in ieder geval een totaal financieel advies. Waarbij u op een goede manier inzicht krijgt in uw persoonlijke situatie. Ook uw huidige pensioenopbouw en dergelijke nemen we daar allemaal in mee. Pensioenopbouw van uw partner indien u die heeft of dat indien dat gewenst is. Want je hebt natuurlijk tegenwoordig ook mensen die zeggen van ja, ik kijk alleen naar mijn eigen financiële situatie. We worden toch steeds individueler wat dat betreft. Ook hier kijken we weer naar die risicobereidheid. Hoeveel risico bent u bereid te nemen? Ook in uw belegging bijvoorbeeld, of de belegging van uw premies. En de overige risico's die u loopt. Dat kan zijn zowel qua markt of het een economische risico's zijn. Nou, we weten inmiddels dat sommige virussen ons behoorlijk kunnen beïnvloeden. Er zijn ook risico's die je als klant loopt. Dus ook van een financieel adviseur mag je verwachten dat hij daarnaar kijkt en u daar deelgenoot van maakt. Volgende, Melissa.
Dankjewel. Nou, op basis van die inventarisatie hebben we gewoon een prima klantbeeld. En dan op basis van de wensen van de klant maken we dan uiteraard een advies. Nou, het advies dat proberen we ook in begrijpelijke taal aan u te presenteren. En niet van, we hebben een rapport met een ringbandje erdoor van de 50 pagina's. Veel plezier ermee. Nee, we proberen dat echt wel in hapklare brokken te presenteren. Zodat het voor iedereen begrijpelijk is. En daarbij gebruiken we dan ook allerlei hulpmiddelen. En dan moet u denken aan grafiekjes, netto besteedbaar inkomen en dat soort zaken. En waardoor u als klant gewoon de zaken ook prima kunt volgen. En ook zonder dat u een dik rapport hoeft te lezen, toch weet hoe u ervoor staat. En die onderbouwing is uiteraard wel cijfermatig aanwezig. Alleen, ja, we proberen dat altijd op een dusdanige manier te presenteren dat u als klant toch vrij eenvoudig kunt zien hoe de zaak ervoor staat bij u. Mag wel naar de volgende. Ja. Nou, stel dat we tot de conclusie komen van nou, het is allemaal top geregeld. Dan kunnen we deze fase eigenlijk overslaan. Hè? Dat is voor u dan een geruststellende gedachte. En wellicht slaapt u er wat beter van of ja, geeft het u een goed gevoel. Dat hopen we in ieder geval. Stel dat het aanleiding geeft om te zeggen van goh, misschien moet u toch iets nog doen aan uw nabestaande pensioen, uw arbeidsongeschiktheid. Of misschien moet u uw pensioen een beetje verhogen. Ja, dan zou dat best het advies kunnen zijn wat er uit de analyse en advisering komt. En dan kunnen we dat eventueel ook voor u verzorgen bij de productaanbieders. En dan doen we uiteraard een gedegen marktonderzoek. We doen een benchmark van de hele markt. We begeleiden u bij het aanvraagtraject. En uiteraard kijken we ook of de verzekeraar of de bank, of die iets produceren wat we hebben afgesproken. Of dat er uitkomen die we niet willen hebben. Dus we controleren ook stukken van de verzekeraar. Kortom, u wordt daar eigenlijk totaal ontzorgd op dat terrein. Volgende. Ja, wat ik eigenlijk net al zei, wat een enorm belangrijk item is, is gewoon de nazorg. Hè? Financiële planning, financieel plan is altijd een momentopname. Er doen zich in het mensenleven gewoon heel veel dingen voor, waardoor situaties kunnen veranderen. En het is gewoon heel belangrijk dat het product wat u heeft, dat gewoon up-to-date blijft. Hoe vaak moet je daar naar kijken? Nou ja, dat is ook een beetje afhankelijk van het product. En ook welke kosten u bereid bent daarvoor te betalen. U kunt u wellicht voorstellen, ja, als we elk jaar naar uw situatie moeten kijken. Als je bijvoorbeeld directeur groot aandeelhouder bent en je hebt een pensioenregeling. Ja, is het eigenlijk zaak dat je er elk jaar even naar kijkt. Maar heb je een product bijvoorbeeld wat minder zorg behoeft. Ja, dan zou je dat ook in een driejaarlijkse frequentie bijvoorbeeld af kunnen spreken met elkaar. En daar hangt ook een iets ander prijskaartje aan, omdat daar gewoon minder uren in zitten in die nazorg. En dat is eigenlijk wat wij met klanten gewoon afspreken. Welk product heb je en wat is de nazorgfrequentie die nodig is en welk kostenplaatje hangt daar aan? Het is gewoon ook ter bescherming van de klant, maar ik moet daarbij zeggen dat het ook voor onszelf. En wij hebben gewoon ook een wettelijke zorgplicht voor de producten die via onze bemiddeling zijn afgesloten. Dus daar moeten wij gewoon ook zorg op verlenen. En dan is het gewoon nodig dat we daar ook een bedrag voor ontvangen van de klant. En dat is meestal niet zo leuk als je moet betalen. Maar goed, je krijgt daar ook absoluut iets voor terug. En je krijgt er ook een gevoel voor terug van. Het is ook vaak zo dat wij daar ook wel geld op kunnen verdienen. Hè? Als je na 3 jaar weer naar de markt kijkt en je vergelijkt het product wat de klant heeft nog eens een keer. Ja, dan kan het best wel zijn dat er misschien wel betere of andere of goedkopere producten op de markt zijn gekomen. Waardoor een klant veel voordeel heeft financieel. En ja, dan kunnen we onszelf ook weer terugverdienen. Dat is natuurlijk altijd prettig als financieel advies. Nou, dan ben ik eigenlijk bij de laatste sheet aangeland. Hè. Fok en Sukke die hebben zich ook voorgenomen om een pensioen te gaan regelen. Ja, ik zou zeggen, als u dat voornemen ook heeft, en ik denk dat het steeds belangrijker wordt dat u zich goed laat adviseren. Gelet op alle keuzemogelijkheden die er ook straks zijn na het nieuwe pensioenakkoord. U moet denken aan hoog-laag pensioen, u moet denken aan deeltijdpensioen. U kunt denken aan afkoop van uw pensioenkapitaal voor een deel. Hoe zit het met mijn nabestaande pensioen? Nou, al die factoren, zeg maar, die zijn wat ons betreft eigenlijk adviesgevoelige factoren. En zou het goed zijn als u daar advies over inwint bij een onafhankelijk financieel adviseur. Nou, wat mij betreft was dit het stuk. Volgens mij zit ik precies aan mijn tijd van 15 minuten. En houden we nog tijd over voor eventuele vragen. En ik weet niet of er al vragen zijn binnengekomen, Melissa. Ja, we hebben 2 vragen. Ten eerste, hebben kinderen ook recht op nabestaande pensioen? Kan jij daar wat over vertellen, Harry?
Ja, ik snap de vraag. Alleen het punt is een beetje dat het afhankelijk is van het pensioenreglement. Maar over het algemeen is het wel zo dat een wezenpensioen is meeverzekerd in een pensioenregeling. En dus heb je kinderen en dan ja, is eigenlijk over het algemeen een wezenpensioen meeverzekerd. En het hangt een klein beetje van de regeling af. Sommige regelingen kennen 18 jaar, andere regeling 21 jaar. Sommige regelingen is tot 27 jaar als ze studeren. En dus over het algemeen, ik ken maar weinig pensioenregelingen waar het niet zo is. Zijn alle pensioenregelingen waar je aan deelneemt, kennen ook een wezenpensioen uitkering inderdaad. En ja, dat wezenpensioen is ook weer een beetje afhankelijk van het reglement, maar vaak 20% van het nabestaande pensioen bijvoorbeeld. En dus dat zijn ook weer dat soort getallen waar je dan aan moet denken. En ja, wil je dat precies weten, kijk op mijn pensioenoverzicht of op je eigen UPO, zeg maar, daar zie je dat vaak ook wel staan. In het pensioenreglement kun je dat terugvinden, bij de pensioenuitvoerder kun je dat vaak wel terugvinden. Dus ja, dat is eigenlijk in grote lijnen het antwoord. Er is niet één specifieke regeling voor, maar over het algemeen wel. Oké, en dan hebben we nog een vraag. Adviseert het MITT niet gratis bij aanvang pensioen? En hoe weet ik wat een goede adviseur is? Ja, nou, waarschijnlijk zijn pensioenfondsen, daar kun je in principe van alles krijgen. Hè? Daar kun je allerlei overzichten krijgen. En het MIT is daar een mooi voorbeeld van. Toevallig heb ik een klant die bij het MIT zit. Maar dan kun je in principe, elk scenario kun je daar gewoon maken. Alleen je moet eigenlijk kijken bij al die scenario's van ja, past dit ook in mijn totale financiële situatie? En ja, daar haakt het MIT dan af. Die kijken puur naar de pensioensituatie. Maar als jij bijvoorbeeld vermogen hebt, of je hebt lijfrentes, of je hebt een eigen woning, of je hebt andere vermogensbestanddelen, ja, dan moet het eigenlijk allemaal samengebracht worden tot een inkomen. Kijk, de meeste mensen die hebben bijvoorbeeld de vraag van, joh, mijn AOW-leeftijd is 67, maar ik wil eigenlijk wel op 65 stoppen. Kan dat ook? Nou ja, kijk, dan kan ik natuurlijk naar het MIT gaan en het MIT zal zeggen, ja, als je eerder met pensioen gaat, krijg je minder pensioen. Dat is logisch, hè, want je moet 2 jaar langer uitkeren en je legt 2 jaar minder in, hè, dus je krijgt gewoon minder pensioen. Alleen, ja, dan kun je ook nog wel weten hoeveel minder, maar wat betekent dat dan precies voor je netto besteedbaar inkomen? Hè? Je hebt vandaag een netto besteedbaar inkomen en hoe verhoudt zich dat dan tot het inkomen wat je van het MIT krijgt? Nou, dat kun je eventueel aanvullen met je netto geld, met eventueel lijfrentes, andere beleggingen die je hebt. Je kan iets doen met je hypotheek. Dus er zijn allerlei opties zijn daarin mogelijk. En om terug te komen op de tweede vraag. Hoe vind ik een goed financieel adviseur? Ja, in principe zijn alle adviseurs die zijn te vinden via websites. Hè. Als je kijkt naar de pensioenorde. Hebben we in Nederland bijvoorbeeld. Hè, hebben we de pensioenorde. Nou, als je naar www.pensioenorde.nl gaat. Daar staan alle pensioenadviseurs, zeg maar, de onafhankelijke pensioenadviseurs. Maar je kunt vaak ook op de website van de advieskantoren, kun je ook wel reviews vinden. Hè? Dan kun je kijken van, nou ja, het is een beetje à la zover, zeg maar. Er staan de mensen op, ja, hoe doet het kantoor het? Maar alle financieel adviseurs die op dit moment opereren, zijn onafhankelijk. Hè? Die hebben geen binding met een uitvoerder, want dat mag wettelijk gewoon niet meer. Hè? Dus je hoeft er niet bang te zijn dat er toch nog mensen rondlopen die het op provisie doen. En waardoor u... Dus in principe zijn alle adviseurs onafhankelijk. Ja, hoe goed onafhankelijk, ja, dat kunt u beoordelen aan de hand van de ranking op websites of van persoonlijke kennis of dat soort zaken. Dat was het wat mij betreft. Ja, we hebben nog 3 extra vragen. Ik zie dat het 3:10 is. Maar we kunnen nog 1 of 2 doen, denk ik. Ja. Geeft een adviseur ook advies over waardeoverdracht van een pensioen naar een ander pensioenfonds? Ik zit bij het AWP en PFZW. Ja, zeker. Dat doet een financieel adviseur absoluut. En dat is op zich een goede vraag. Want waardeoverdracht klinkt allemaal heel sympathiek. En het is in veel gevallen ook wel een goede optie. Maar ook in veel gevallen niet. Dus het is altijd goed om daar een financieel adviseur eens naar te laten kijken. Zeker gelet op als je kijkt naar de dekkingsgraden van pensioenfondsen. Ja, dat is maar de vraag of ze überhaupt nog mogen overdragen. Hè? Dat is punt 1. Ja, en het is altijd de vraag, is het verstandig om over te dragen, ja of nee? Waar kom je vandaan en waar ga je naartoe? Het is heel goed om daar gewoon een onafhankelijk advies over te vragen. Absoluut, want het kan echt in de papieren lopen soms, de verschillen. Dat is hem. Oké, en kan jij een indicatie geven van de kosten van een advies? Dat is best wel lastig. Hè? Maar kijk,
Wat ik al zei, je moet even kijken van hoe zwaar moet het advies aangezet worden voor een klant. Kijk, we proberen altijd maatwerk te leveren. En als zich dat beperkt, bij wijze van spreken, tot het meekijken, dat gebeurt ook wel. En dat we gewoon meekijken van wat heb ik nou eigenlijk en hoe kan ik daar nou het beste naar kijken. Ik heb heel veel klanten gehad die bijvoorbeeld bij het ABP zaten en even wilde dat ik even meekeek. En even kijken van, goh, doe ik het allemaal wel goed? En ja, dat is, dan hebben we een ander advies, zeg maar, dan dat we een uitgebreid financieel plan voor iemand moeten maken. En dus daar zit heel veel nuance tussen. En elk kan daar weer zijn eigen tariefstelling voor. Die tarieven die variëren gewoon. Daar kun je ook niet een eenduidig verhaal voor geven, zeg maar. En net wat ik zeg, het is echt even de vraag, hoeveel werk zit erin? En dat is echt maatwerk hoor, daar kun je eigenlijk geen algemeen advies over geven. Nee, oké. Nou, dan gaan we naar de laatste vraag. Kan je nabestaande pensioen in het buitenland ontvangen? Ja, dat kan. Dat kan zeker, ja. Dat hangt een beetje af, dat is op zich een hele technische vraag, maar dat hangt een beetje af van de belastingverdragen die er zijn tussen Nederland en het betreffende land. En maar in principe is het antwoord ja. Hè. Er zijn allerlei Europese regels, bijvoorbeeld ook dat je pensioen mag overdragen en dat soort zaken. Ik heb nu bijvoorbeeld ook een klant die woont in Duitsland. Ja, dat wordt gewoon in Nederland, is Nederland belastingplichtig. Hè. Dus het hangt er ook vanaf waar ben je dan precies belastingplichtig. Maar er zijn allerlei opties en mogelijkheden wel voor hoor. Dus op zich kan het allemaal. Hè. Het is, ja, er is een Europese waardeoverdracht ook bijvoorbeeld. Alleen, er is wel veel theorie en in de praktijk blijkt het toch erg lastig. Dus ook daar kan een adviseur zeker een goede rol in spelen door u daarbij bij te helpen. Mooi. Dit was het. Dit waren de vragen. Dan gaan we afronden voor nu. Ik wil iedereen heel erg bedanken voor het meekijken, voor het inloggen. En ik hoop dat iedereen een duidelijk beeld heeft. Zoals ik eerder al zei, ontvangen jullie nog een link met daarin de video of de opname van dit webinar, zodat jullie het nog even terug kunnen kijken. Dan wil ik voor nu iedereen heel erg bedanken. En tot ziens. Bedankt Harry voor het geven van het webinar. Graag gedaan. Tot ziens. Dag. Dag.